Sun Microsystems is een echte systems company. Vanuit een visie en overtuiging waarin het netwerk centraal staat, levert Sun Microsystems performante en betrouwbare hardware- en softwareoplossingen. Hierbij draagt Sun de eigen Java-technologie uiteraard hoog in het vaandel. Vanuit haar centrale rol binnen een krachtig partner- en businessnetwerk houdt Sun Microsystems steeds de vinger aan de pols in zaken het succes van IT-projecten en de aanpak ervan. Rudy Van Hoe en Jan Vanderzande, respectievelijk Software Practice Manager en Sales Manager bij Sun Microsystems Belgium, over hun ervaring met de Agile projectmethodiek. Toen wij in 1982 de firma oprichtten, hadden wij als filosofie van systemen te bouwen die computerinteractie zouden kennen. Default deel uitmakend van systeem, networking dus. Enige jaren later hebben we de strijd gekend tussen Microsoft, Bill Gates aan de kant van Microsoft en Scott McNeil aan de kant van Sun over wat is nu de computer? De netwerk is de computer of de computer is de computer? Wanneer we vandaag terugkijken van ICT, van technologisch standpunt gezien, denk ik dat het zeer duidelijk is dat de netwerk de computer is. We spreken vandaag van een omgeving waarin dat een massa devices met elkaar communiceren, vaak zelfs zonder dat mensen zich realiseren dat iets wat zij in handen hebben ergens deel uitmaakt van een groter netwerk. Wanneer we kijken naar de business vandaag, de ICT-business, ook dat is een netwerk geworden. Vandaag wordt de business gemaakt door een netwerk van partners, softwarepartners, ISV's en integratoren die samen een oplossing aanbieden. Het succes van een agile softwareontwikkelingstraject is niet alleen afhankelijk van de gebruikte methodologie, maar ook afhankelijk van de kwaliteit van de teamleden. De betrokkenheid van de klant is heel belangrijk, maar ook de gebruikte tools en technologieën. En het is voornamelijk op dat laatste domein waar ze haar voornaamste contributie ziet. Met name, we zijn een system solutions provider, dus wij zijn een leverancier van betrouwbare, performante hardware- en softwareoplossingen, met als gevolg dat het team zich volledig kan concentreren op het incrementeel, iteratief ontwikkelen van een oplossing en niet geplaagd is door problemen rond hardware en software. Uiteraard zou ik zeggen, dus agile softwareontwikkelingsmethodologie wordt typisch gehanteerd in ontwikkelingstrajecten puur zo. In die trajecten wordt er meestal Java gehanteerd, dus iedere succes van Java is een succes van Sun. Daarnaast wordt agile ontwikkelingsmethodologie meer en meer gebruikt in de enterprise softwareontwikkelingstrajecten voor identity management, voor applicatieintegratie. En daarbij raden wij steeds onze klanten en partners aan om deze methodologie te hanteren. Wat wij gezien hebben is dat in grote transactionele back-office projecten dat het, laten we zeggen, andere waterfall model, waarbij men alles op voorhand tracht te definiëren, goed op zijn plaats is, omdat men daar typisch met een relatief statische omgeving zit. Maar vooral dat wanneer men meer naar de front-end kant komt, naar de kant waar de users erin betrokken zijn, komt men in een situatie terecht dat de users die typisch geen informatici zijn, dat die zich vaak niet realiseren wat er al dan niet mogelijk is en door hen in een iteratief proces mee te betrekken en mee in het interactieve proces te betrekken, te tonen wat mogelijk is en niet mogelijk is, krijgt men een bijsturing en daardoor krijgt men een veel beter eindresultaat door het feit dat die eindgebruikers uiteindelijk hun input hebben kunnen geven gedurende het ontwikkelingsproces en dat we uiteindelijk tot een eindresultaat komen dat uiteindelijk afgestemd is op de gebruiker en dat is uiteindelijk tot de doelstelling.